kwamen de doodveroordeelden uit en via deze poort verlieten de doodveroordeelden het Oranje Hotel om naar de Waalsdorp vlakte te gaan en daar te worden geëxecuteerd. Indrukwekkend. Dit was de enige in originele staat overgebleven dode cel. En dan werden de gevangenen hieruit geleid en naar buiten gevoerd. En op de Waalsdorpervlakte om het leven gebracht. Iemand is dat ook nog.